ben Wieger, ik ben Santje Niraat en ik doe een freerun. Oh mijn god! Mijn doel is natuurlijk om echt het beste uit mezelf te halen. Ja, ik dit natuurlijk wel eens wat mis. Ik ga een keer mijn rechter en mijn linker enkel een keer stikken gewoon. Dus ik ga nooit echt op heegte iets misgang, want ja, dan is het echt heel serieus. Maar ik ben nu in mijn nachtuin. Daar oefen ik eigenlijk alles een beetje, bereid ik eigenlijk alles een beetje van wat ik eigenlijk op stritten wil doen. Dan oefen ik hier altijd alles, meet ik alles uit met mijn voeten, hoeveel voet het is. En dan bouw ik het precies hetzelfde hierna. Dan is het echt super veilig, want ja, als ik het hier ken, dan weet ik zeker dat ik het dan echt op stritten kan doen. Dan gebeurt er niks mis bijvoorbeeld. Dus ik bouw echt precies alles na. Deze peel ik het in de groen. Ik heb een bepaalde truc naar mij te zien. Wat op strit eigenlijk een lanterenpeel is. Dus ja, ik maak de grootste peel. Maak ik even uit het hok waaien. Eerst een tientje turnd. Ik denk zo 4 of 4 wier. En het moest al eerst aan netjes. Dus ik dacht van, ik zal op YouTube zien. Ik zeg al heel veel filmpjes van het freerun. En ja, ik vond het best wel vet. Ja, mijn heider natuurlijk dit al een beetje met mijn makker, die vinden het super leuk. En mijn mem, dat is echt de grootste supporter. Dus die vindt het echt prachtig. Ik ben heel blij met mijn ouders hoe ze er echt in staan. En ik stuur ook altijd een app als ik weet, ik let altijd weten om mijn mem van hey, je vind ik echt wat best wel risicovol is. Laat ik altijd hem weten als ik het dien, hey, mem, het is lukt. En dan ga ik nu met een beetje geruststeld. Let's go, maat! Ja, ik doe het vooral echt voor mezelf. Dus ik ga net een bepaalde sprong dan bijvoorbeeld op Insta. Gaat het soms wel, wat ik doe, gaat het soms wel honderden duizenden views. Ik doe het net voor de views en voor al dat spul. Ik doe het gewoon echt voor mezelf. Ik wil dwan, dus als ik het dan haal, dan ben ik degene die heel blij is. Ja, het is wel handig om creatief te wezen, want ja, met mijn omgeving moet ik natuurlijk freerunnen. En Jimsje bijvoorbeeld 2 dagen, Jimsje gewoon 2 dagen. Jim denkt net van, nou ik ken een bepaalde sprong, ken ik van dat dak naar het orendak zien. Als ik een peelsje in de groen, ik kan meteen wel bedenken van daar kan ik naar heen doeken en daar kan ik hoe heen of daar kan ik iets oors mee doen. Jimsje dan gewoon een lanterenpeel met iets oors. Het ultieme, nou ja, ik hoop eigenlijk dat ik echt een wedstrijdatleet ben, maar echt een straatatleet. Dat kan combineren, dat ik sponsoren heb die me helpen. Maar sommige reizen of zo naar wedstrijden, naar Orlando. Ik hoop dat het een Olympische sport wordt. Dat ik echt me heel kan verzinnen met het freerun.